Welkom bij de 39e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Beleef Kerkrade Televisie. Verzint u in de Villa Bergsteeg en de alneu in de Postros. Villa Bergstein 1924, moet ik zeggen, want zo heet het pand officieel. Voorhand deze middag een ganse lijst met interessante en gemütliche gasten. Verbinden met het zowel Renkens en de Arne Dekkers van de Harmonie Sint-Emiliaan. En die jullie vertellen over 50 jaar Christconcerten van de Emiliaan. Daarna jullie van de Themencijntjes en die Zandebekkers over hun nieuwbouwproject De Componist. Cora Raukens, Frank Kramer, René Canna van het Koninklijk Harmonieorkest Kerkrade komen vertellen over hun eindejaarsconcert. Roy Mommerts en Hans Hirsch kallen ons Jans bij over het vastelavondgezicht 2024-2025. Daarna heeft Dionne Weerts ons een rondleiding door de prachtige Villa Bergsteeg 1924. Het programma vangt aan met Frans Kasovek en Cher Berns over 50 jaar mijnsluiting. Slissen van de Koele, hij in de Mijnstreek en de Kerkrade bezorgen. Dat is de 39e aflevering. Veel plezier daarbij. Um, 50 jaar Slissen van de Koele, mijnsluiting in de Mijnstreek in Limburg. De besteden van nu aandacht aan. In deze uitzending bij mij aan de dus zit ze door Frans Kasovek en Cher Berns. Ik sta het goed? Ja. En ze zijn allebei van de schoonste vuurstad van Kerkrade, was dat? Ze gaat van zo, dus Egelse, moet we zeggen, niet Egelse, maar Egelse. En ze komen alles vertellen over wat voor evenement ons door te waarde staat. Want dat is namelijk een grote reunie van Laura en vereniging. Vertel eens. Nou, op een gegeven moment, we zijn door de grootste bijeenkomst gehad in 2013. Ja. We houden 2 koelen in Egelte, ja. Laura en Julia. 17 december, hoe het van de uil vertellen toen nog steeds dat er alles gesloten wordt. In Nunsing? Ja, is het 60 jaar geleden. 60 jaar geleden? Waarom zou ik dan 50 jaar? Ja, dat het koele toch dat is zo jongen, maar 60 jaar geleden is het aangekondigd. In de Showburg. Ja. Dus toen werden we geconfronteerd en dan hadden ze een ganse boel beloofd. Maar ja, daar is het van uitgekomen en nog niet van uitgekomen. Ja. Maar we zijn op een gegeven moment begonnen omdat 2 mijnzetels veel nu gepensioneerd worden. En die willen toch nog immer bijeenkomen. Dus we houden de bevolking die daar komt in Egelte, daar worden enkele uit Boete, Kerkrade. De mensen worden van Neunagen en Worbig, want er wordt een extra weg gemaakt van de Worbigweg naar de Julia. Ja, dus die komen. En op een gegeven moment toen zaten die lui, hoe ze dat in de wandelgangen. Wie zou het met hem zien? Ja, en aan van dat in 2013, toen hadden we een geweldige grote bijeenkomst. 11 jaar geleden nu. Ja, want we hadden het zo'n-project gehad, daar hadden we verschillende dingen, cultuurdingen ook, zingen, muziek. Maar het schönste was, de lui troffen zich erg. En nu, midden met, zijn er veel, natuurlijk die zijn er niet meer. Nee. En nu is toch... Dat nu de behoefte aan zo'n reunie, zeg, of niet? Ja. Zo is het. Kijk, en dat is wat de Frans gerade zei, in 2013 hadden we die oude lijst weer opgepakt. Want toen werd natuurlijk niet... De oude namenlijst. Toen werd het natuurlijk niet in die loop der jaren, we hangen die lui nog uit, plat uitgedrukt. En toen zijn we toch weer, begin dit jaar, zijn we weer gestart met die oude lijst. En daar hadden we een werkgroep gevormd. En de werkgroep hadden we verdeeld over de gemeente Kerkrade, gemeente Landgraaf en elders. En elders, dat is dan hele gelegen, overal waar die kon lui vroeger opgehaald worden met de bus.
Dat was vroeger nog. En dan de Egelsen gaan werken. Ja. En zodoende zijn we echt daarheen gekomen dat veel lui, ja, God hebben ze zijn ziel, wat. Ja, zo kent ze toch niet over Nee, dat is en zo. dat is ook een beetje normaal, maar dat is ongeveer 70, 65% wordt niet meer leven of voeten niet meer. Nee, want wanneer het al 50 jaar geleden is, dat ze steeds het. En dat wordt toch minimaal, wordt ze misschien een jaar of 80 nu. Ja, daarom. Ik ben ook nu van de werkgroep ben ik ook een van de jongsten, van 79 jaar. Ja. Dus alles wat nu nog meer kunt, die zijn in de 80, 90. Ja. En, maar het enige voordeel wat we houden als werkgroep, dat wordt, de meesten nemen er telefoon met, het nummer. Niet meer het e-mailadres, want dat hand van ons geprobeerd, dan loopt het spaar gewoon. Ja. En de hand van de werkgroep afgesproken, weet je wat we doen daar? Dat gaat voor de telefoon, waar voor de telefoonnummer nog voor hand van 2000 terug zijn. Die gaan verbellen. Nou, en dat is... dus die hadden die al niet afgebeld? Ja. Maar dat ze zitten niet alleen meer in Paarstad, bij het sluiten van de mijnen zijn veel lui uitgevlogen. Ja. Die zitten voor het Hollands. Ja, die kennen in Brabant. Ik hoorde gisteren nog een vrouw uit Veghel. Ja. Die houdt dat gehoord van schijnbaar familie. Ja. Hey, die hadden we niet kunnen benaderen. Dus we willen ook via deze bijeenkomst dat lui ons nog huren, want het TNTGE is de laatste keer. Ja, dat zou je ook kennen. Ja. Maar wie veel lui had ze nu al kunnen bereiken dan? Die dan... Wat ik zo, de mails, daar zit ik op. Voorhand eigenlijk in de aankondigingsbrief gezet, degenen die geen mail kregen, omdat we ook via de media, dagbladen, regionaal en de plaatselijk, maar had je er toch zijn eigen bladje, door hebben we geadverteerd. En ik moet zeggen, we rekenen op dit moment tussen de 80 en 100 man. Ja, die ook wel komen. Ja. En wanneer is het dan? Want 4 december. Oh, dat is al lang nog weg. Ja, die hand, op de Barbara-dag. Is jammer eigenlijk, want ik merk dat nu. Ik zag graag dat die vrouwen me bellen. En nou in de maand ook uit Veghel en die vrouwen we nu niet meer. Dus die huren dat omdat de kinderen of familie nog het huurt. Het gaat allemaal van mond op mond. Ja, van mond tot mond. En dat is natuurlijk jammer. Kijk, maar anders, het is sowieso een probleem, wenn ze bellen. Ja, dan erin vindt het goed voor de maand van verleden is, met de andere vingen het niet goed. Ja. Ook dat probleem maar ik vind honger best wel veel. Ja. En dan komt er bij nieuw in worden in het sportkantine bij LSC. Dus. Maar ik wil nog een beetje horen, wat jullie dat ziet trekken om is, wat jullie voor doen daar? Uiteraard moet ze natuurlijk op programma. Ja. De rode draad is de kennismaking. Ja, je woont lekker met die moelen. Ja. Dit zit Temberm, dat huisje ook met de lui dat zagen. Café in Vlaam. En de Café in Vlaam met zo'n gedurige, de hand van gedacht van echt goede sponsors krijgen voor het. Maar we gaan ook voor het programma, we gaan bijvoorbeeld Carbon, kunststijvers van. Ja. Die brengen, dat is met. Dus voor, weet ze nog Kompel. Die Ja, plaat, die kan je erin, die kunt je live brengen. Voor een gegeven moment, van je met hassen, de mannenkoor Sint-Petrus, die komen ook, want die zingen ook het Steigerlied. Oh ja. En het Steigerlied zijn 4 initiatiefnemers. Op het Duits is dat benoemd in de werelderfgoed van UNESCO. Ja. 4 zijn hij begonnen. Van de Waal van Egerter uitgezegd, coole woorden gaan Zuid-Limburg, niet alleen Egerter. Had het museum ingeschakeld. De wethouder Slangen. Dus ik ga hij gebeld. Dus ze zijn nu nog hij bezig om ook dat Steigerlied hij zoeken. Want ik dus zijn dat grote festen geweest. En ik heb op televisie gezien. Dus daar willen we ook aandacht. En natuurlijk die jongen van Schewemet, hij had van de groep van hij, die brengen het volkslied, verhandigheid van gedichten. Want wie ik op de koel gekomen, 14 jaar, toen stond nog midden erin een pool voor de vlag te hijsen. En de moeder gaat vertellen erover. Nou, ik denk, wenn je weet wat er gestaan had,
Ik wil trouw zijn, Ja. ik wil goed luisteren, Ja. ik zal altijd mijn best doen. Ja. Dat is een beetje afgekeken volgens mij van de verkennerij. Die hebben ook 10 geboden. Ja, ja. En bij de OVS houden die ook. Ja. Dus daar werd ook over gekald. Oh, dus dat werden we op zo'n terug in de tijd dingen. Het is weer 1 december. Dat is het laatste wat we de koeluk kan doen. En De gemeente het is de 4 december, dan is de reunie. Ja, is er Barbara-dag. Barbara en wie dit nog ziet, dan kan je weer nog komen. Ja, geen rennen, dat is voor de graad. Wat ligt? Wie laat ben Het voor beginnen om 2 uur. 2 uur. Bis 6 uur. Maar dat ligt aan de lui zelf. Ja, jongen, bedankt voor het verhaal en ik wens je een geweldige dankjewel. reunie. Veel plezier. En Ja. veel schöne herinneringen met een laag en een troon. Ja, dat zal er ongelukkig daarbij, zie je. Zeker. En natuurlijk daarbij. Terugdenken aan Laura en vereniging. Ja. Oké, bedankt. Ja. Het is een Humelle 4500 zurück live op de radio. Ik wil u even begrüßen für den dreifach kräftigen Charlotte Kirchhoff. Kirchhoff! Kirchhoff! Ja, dat wordt dan de 11e chance. Dan voor u hij op de maat handje hoort door het kennenvuur was allen uit de kappen opzetten. Schönste um der Welt, was der Herr ja dran gemacht. Da ist uns gekommen, wenn es in den Land sind über uns auf der Wolke alles blau. Lachen wir singen, vertrieben sie ja. Da jedet hey alles, der Stimmung sitzt da drin. Da geht am Juden, da ist so ein, das Lied, jung und alt hat dazu geliert. In November jedet endlich los, da singen wir alle neu wie es muss. Het is immer warm hetzelfde, op de 11e van de 11e. Het is bouwschluss en de 11e rood zich dan verloos. Het is immer warm hetzelfde, op de 11e van de 11e. Jans Kirchhoff zingt daar met, de nieuwe vastelovensheid. De Harmonie Sint-Emiliaan kunt verblijden, kennen we alle nu. En waarschijnlijk wisten we ook dat ze nog zo'n concerten hadden, maar misschien niet dat ze dat al 50 jaar doen, vooral met de Christmas dan. 50 jaar Christconcerten nu, dit jaar, voor de Harmonie Sint-Emiliaan. En daar waren een paar gasten deze dag aan dus. En dan ben ik natuurlijk met mevrouw in het gezelschap, zowel Renkens van harte welkom, de voorzitter, Toon Dekkers en Arno Dekkers.
Jeng familie of al? Ja, eigenlijk Oh, wel. nog? Ja. Ja, oh nog. En, Ik had het niet voor. Dus. en nou ja, ik weet nog niet wat de Arno precies deed in de harmonie, maar je vertrek over. Ja, voor haar, denk ik. En wer wel het spits afwijzen. Ik wil wel het spits afbiezen. Ja, dat is 50 jaar geleden ver, dat we met de harmonie Christconcert hadden gehoord. Want we worden iets te verein de kerk hoor. De Christconcert had gehoord. Echt hoor? Ja. En het initiatief is toen gekomen door Harry Ries. Harry Ries was onze dirigent. Ja. Trombonist ook nog. Trombonist, ja. Beroemde trombonist. Een zeer beroemde trombonist, ja. Ja. En dat was een geweldige dirigent voor ons. En Harry had dat initiatief genomen om een Christconcert te organiseren. Dat had hij samen toen gedaan met Ger Wittag. Ja. En Ger was destijds de dirigent van het Koninklijk Hartsmannenkoor Mannenkoor. Sint-Lambertus. Genau. En die twee hadden ze bijeen gepakt en hadden stukken uitgezocht. En toen is het gebleken van de harmonie alleen maar niet gerelateerde stukken houden voor een Christconcert. We hadden toen als uitvoering de schilderij tentoonstelling van Mussorgsky, Ja. door Harry gearrangeerd. De Jesus Christ Superstar van Andrew Lloyd Webber. Ja. En last but not least de 1812 overtuur van Tchaikovsky. En dat was Dat natuurlijk... wordt het toen. Dat concert kan ik me natuurlijk nog herinneren. Maar, Was toen nog een beetje door, Ja, hè? precies, Toen was ja. toen in school en kantoor. Ja. hè? Ja. Ja. Ja, we hebben ook boezen als harmonie en de koer, dan met de koer, Sint-Lambertus, over school en kantoren. Ja, en het kerkkoor van Hootsdom. De kerk, dat is Sint-Cecilia kerkkoor. Schoolkantoor worden de kinger. Ik was Ja, toen ook ja. al... Ja, dat was ook nog. We Jengse hadden nog praat kinderen, meer. hoor. Ik ga toen nog met je door. Nee, Jengse praat meer hoor. Nee. En de dameskoor van de muziekschool. Ja, toen ook you met know. je door. Ja. You know, en verzongen dat slotkoor hoe de 1812 Ja, was. dat hadden we met je door. Ja. Ja. Met een schöne groep door, hebben we een schöne concertje over 1812 overturen. Met kanonschuis. Met kanonsjes, ja. Ja, dat wordt toen een geweldig, Ja. een geweldig arrangement. Maar dat wordt toen, dat is niet echt Christmas. Nee, dat wordt niet Christmas. Maar het was wel in de feestdagentijd toen. Ja, dat wordt de ja, feestdagen, want de koeren die houden kerstmuziek. Ja, Die ja. worden onze partners met betrekking tot de kerstmuziek. En vuur is alleen maar beperkt tot die drie best wel pittige werken. Ja. Ja, en nu zijn het voor 50 jaar hier. Ja. Zo wel. Ja. En Ja. nu daar. En nu gaan we voor datzelfde concept herhalen. Ja. Dus nu gaan we voor een geweldige mix van gewone kerstmuziek en traditionele kerstmuziek, moderne kerstmuziek en gewone muziek. En nu gaan we voor dat concept dus herhalen en gaan we voor samen met een hoop deelnemers een mooi concert neerzetten. Ja, en toen worden de Rode Hal, mede met herinneren wel. klopt. En nu is het in het Theater. Parkstad Limburg Theater, Kerkrade. Ja. En- Toen was eigenlijk de Rode Hal de enige concertlocatie nog. Het theater is pas later Ja, natuurlijk. geopend. En nu gaan we dan, speciaal voor dit jubileumconcert, gaan we dan naar het theater in, ja. Want de posters liggen heen, maar ja, dat kunnen we allemaal in beeld nog, 22 december. Ja. En Arno, en ik kan me niet herinneren dat ze instrument spelen, tenminste, dat steekt me niet zo voor je is. Dus, maar ja, dat is wel, je hebt bij het kerstconcert van de Emilia. Met de gitaar had ik geleerd. Oh, Gitaar. dat is een harmonie hoor, dat is een harmonie. Saxofoon. Saxofoon, Ja. tenorsax, ja. Dus wat dat betreft, maar niet op het niveau van de zeer gewaardeerde Ameliaan. Ik ben een keuterboer wat dat betreft. Maar muzikalisch geht het nogal. Nou, wat ik heb bij dit geweldig kerstconcert afdoe, is de regie voeren. Met alle strop en draven zitten samen in een projectteam. Ja, en had samen, en vooral de mensen van de harmonie die erin zitten, vooral die zoeken naar weer je voor benaderen, wat hebben we voor nodig, wat kennen we, wat voor stukken spelen we en wat huurt erbij. Nou, wat dat betreft moet het een verhaal worden van wie voor 50 jaar geleden, althans 50 jaar geleden, kerstconcert had gemaakt tot en met de nieuwe tijd. En dan Dus het is een we beetje een race door het ziet. een race door het ziet. Ja, Ja, dat werd een verhaallijn. dat werd de verhaallijn. Zo zou ze het kunnen omschrijven. Met alle mogelijke
muzikale geneugde, zeg maar. Het traditionele en het vernieuwende en het overige werk wat de harmonie speelt. En ik ben eerst op de repetitie geweest. Wat is het van je? Nou, het klinkt schon. Het klinkt schon. Dus wat dat betreft, dan werd natuurlijk aan je schaaf nog, maar het klinkt wel. Ja, nou ja, dit is vlot doen, toch? Ja, kunt draaien, ja. Nog ver weg. Nog ver weg. En zowel, wat jullie voor allemaal zie je op de bühne? Ja, het bijzondere is natuurlijk zo wie 50 jaar geleden dat het Koninklijk Kerkraad Monnikenkoor Sint-Lambertus met deed. Ja. Daar zijn van heel vroeg met. Vocaal Ensemble Kerkraden dit met. Kim Savensberg als sopraan dit met. Harry Ries als eerste dirigent. Je kunt als gastdirigent ook een stuk dirigeren. En Kanter Jong is erbij. En Dance en Sportsmove. Ja. Die gaat de dans uitvoeren. Ja, en dan is al minder de moderne ziet dan neem ik aan. Want. Ja. Dus het is ook zo'n mix van jong en oud weer. Ja, wat voor willen creëren. Dat is ook de jeugd waar op de bühne kiest. Ja, absoluut. Wow. Ja. Wat voor willen creëren is dat voor emotie en beleving in het concert willen gaan. En we hopen eigenlijk met... jullie van merken dat? Ja, met de samenstelling van de muziek en het samensmelten van de zang met de dans, met de muziek zelf. Dat ze dat kans beleven. Dus jullie moeten wel de tissues meenemen. Ja, wie weet. Een beetje zo traantje wegpinken. Ja. Ja. Het moet binnenkomen. Ja, dat is de bedoeling. Dat koffer klinkt in de Christ ziet wel. Dat is allemaal wat kippenvel of hondenvel moet ik zeggen veroorzaakt. Zo, en hoe kan men de kaarten? De kaarten kan men gelden in het Parkstad Limburg Theater. Voorhanden heel veel plaatsen uitverkocht. Er zijn nog een klein 100 kaarten beschikbaar. Dus jullie moeten wel vlot zien. Ja, jullie moeten vlot zien, ja. Dus Parkstad Limburg Theater, daar zijn ze te koop voor €20. En het concert is op zondag 22 december om 19 uur. Om 7 uur. Dat is een apart het ziet, even in de gaten houden. Ja. Dat is niet om aan hoor, maar 7 uur. Nou, hartstikke goed. Veel succes aan nu. Regisseur Arno, zowel. Dat is ook volgens mij ook in de programmacommissie en dat soort dingen. Hoor. Ja. PR, tweede derrière nog. Ja. Multifunctioneel toon, ook spelend en besturend lid. Veel succes op de 22 december. Magische december. Klanken heet het, de Harmonie Sint-Emiliaan. Met veel gasten had ze gehad opgenomen onder de leiding van de Chemi Etje Maria. We hebben een schöne avond, dus zondag nog van kaart. Blijerij Nulland. Ooit was dit een onopvallende wijk. Tegenwoordig is het steeds meer een trotse wijk met een eigen karakter. Ook in het Roldukerveld wordt er hard in de weg getimmerd. Er komen veel nieuwe mogelijkheden en verbeteringen aan. Zo worden er appartementen en uiteindelijk ook gezinswoningen gebouwd. Gezondheid en vitaliteit die staan hier voorop. Zo organiseert Roda JC de wijktour met veel gratis voetbalactiviteiten in de regio Parkstad. Mijn zoon Sam die vindt dat geweldig. De gezondheid van de jeugd is heel erg belangrijk. Meer bewegen en gezonder eten. Dat legt een goede basis voor later. Volledig voortgezet onderwijs is eindelijk weer terug in Kerkrade. Nu nog gevestigd in de Marktstraat, maar over een paar jaar tegenover V. Mijn zoon Sam is begonnen aan zijn eerste schooljaar op het Marten Buber. Fijn voor Sam, want nu kan hij op de fiets naar school. Dat is zo handig dat die school dicht bij het centrum ligt. Het centrum zelf is bruisender dan ooit. Er zijn verschillende mooie winkels en plekken om een lekker hapje te eten. En er worden regelmatig leuke evenementen georganiseerd. Daarnaast is er ook veel veranderd op het gebied van wonen. Zo komt er een nieuwe mix aan woningen verderop bij Centrometa en de Componist. En nu we een nieuw zwembad hebben, wordt er Pool omgetoverd naar een plek om te wonen. Er komen appartementen en stadswoningen, midden in het groen, maar toch ook in het centrum. Chic hè? Wist je dat de Rodahal een opknapbeurt heeft gekregen? Er vinden hier de leukste evenementen plaats, zoals de 90s Party. En in 2025 komt het theaterspektakel Het Geluk van Limburg naar de Rodahal. Chanwa? Ik heb net zo'n leuke middag gehad. Organisatie Impuls organiseert hier allerlei activiteiten voor jongeren. Zo kunnen we sporten, chillen en samen leuke dingen doen. Daar is Niels. Niels is boa. Hij is de laatste tijd meer aanwezig in de wijk. Als er iets aan de hand is, kan ik dit direct melden bij hem. Zo zorgen we samen voor een veilige wijk. Over veiligheid gesproken,
De laatste zomers waren echt enorm heet. Dat kan gevaarlijk zijn. Zeker voor oudere mensen. Daarom is er een lokaal hitteplan en zijn er watertaps. Op deze locatie komen straks nieuwe woningen die ook kunnen worden aangepast naar levensloopbestendige woningen. Hier kunnen we straks blijven wonen. Wat fijn om weer eens door de buurt te lopen. Kijk eens, daar komen woningen voor ouderen met of zonder intensieve zorgvraag. Een goede vriendin van mij heeft dementie en die zou hier prima kunnen wonen. En daar zie je die grote bus. Die bus trekt door de buurt om mensen met elkaar in contact te brengen. Vooral mensen tussen de 50 en 70 jaar maken er gebruik van. Maar ook jongeren doen mee. Zo wordt het echt een gezellige generatiebus. Kijk eens naar de verkeersborden en hekjes bij de scholen. Die zijn fel gekleurd om de verkeersveiligheid te verbeteren. Zo weet je meteen dat je een schoolzone binnenkomt. Hier is ook veel gaande met Landsparkstad. Dat is een samenwerking die de regio op de kaart zet als een plek waar je goed kunt werken, wonen, studeren en leven. Ook heb je het Flexiforum. Hier komen bedrijven en mensen samen om mensen te helpen. Een bruisend bedrijfsverzamelgebouw. Het Flexiforum wordt binnenkort uitgebreid met het voormalig Sancta Maria College. Een voorbeeld van zo'n samenwerking is het ontwikkelcentrum. Hier krijgen mensen met een uitkering hulp bij het vinden van werk en het ontwikkelen van hun talenten. Welkom in de Schoolstraat, beste mensen. Hier wordt hard gewerkt aan de herontwikkeling. Ook de Toepsbergstraat gaat op de schop. Er komen levensloopbestendige woningen en eensgezinswoningen. Voor ieder wat wils. In de Torenstraat heeft een reconstructie plaatsgevonden. Zo is er opnieuw geasfalteerd en is er gewerkt aan verkeersveiligheid. De zorgverleners zijn bezig met een methode waarbij ze ouderen ondersteunen om hun eigen leven te blijven leiden. Precies zoals zij dat willen. Mooi toch? In augustus heeft het IKC Droomhof de eerste kinderen mogen ontvangen. Het is een voorziening in de wijk waar kinderen gedurende de dag komen om te leren en samen te spelen. Hoe anders was dat vroeger? Tegenwoordig kun je zelfs direct tegen de wethouders en burgemeester zeggen wat je anders wil zien in de wijk. Chic hoor, want Kerkrade, dat zijn we allemaal. We het hadden over zo'n nieuw project, een keer een vastgoedproject. Je kent het waarschijnlijk allemaal als de Atrium Flat, had misschien nog al over gelezen op social media, in de krant. En bij mij dus zit ze van Brix Real Estate Lisa de Bekkers en van Sentjes Vastgoed Tijmen Sentjes. Welkom. Dankjewel. En ze wisten alles over de componist. En voor jullie hier in het Hollands, omdat ze het plat wel versteunen, denk ik, maar het niet zo heel moeilijk. Dus, ja. Ik in ieder geval niet. Vertel over de componist. Ja, componist, oude sociale dienst inderdaad, wat je zei. Ligt al geruime tijd leeg, volgens mij al 25 jaar. En ja, Brix Real Estate heeft nu aangekocht en zij gaan daar 40 appartementen in realiseren en ik mag ze verkopen samen met de dame. Ja. Ja, het was natuurlijk een doorn in het oog van de gemeente en alle inwoners van Kerkrade. En wij zijn eigenlijk wel heel trots dat wij dit nu mogen gaan transformeren tot iets nieuws, iets heel moois. Een echte ontmoetingsplek voor verschillende doelgroepen. Ja, maar het was wel aan iets nieuws toe daar, hè? Want het was behoorlijk... Het was een duiventil. Ramen stonden open, de duiven die hadden daar... ja, dat was echt... de duiven die hadden daar lang mogen wonen. Maar ik denk dat het inderdaad, wat Lisanne zegt, voor de gemeente alleen maar positief is dat we daar zeg maar nu 40 appartementen gaan toevoegen. Ja. Voor ieder wat wils, tussen de 34 en 100 vierkante meter. Waarbij je ook, zeg maar, ik heb een aantal gesprekken gevoerd en een aantal opties voor geven. En je ziet ook dat er een heel gemêleerd publiek aan kopers zullen komen, dus van de starter tot aan de senior. En alles daartussenin. En wanneer gaan jullie beginnen? Wanneer gaat de eerste hamer... Ja, we zijn al begonnen met slopen. Dat is al begonnen? Ja, we zijn nu de verdiepingsvloeren eruit aan het slopen. De opbouw laat nog heel even op zich wachten, maar we verwachten ergens in maart. Want je merkt er niks van eigenlijk, hè, de buitenkant, of wel? Nee, er staan niet wat bouwhekken en voor de rest is het inderdaad... dus er wordt al gewerkt? Er wordt al aan gewerkt inderdaad, sowieso. Ja.
Hoe zit het met vergunningen en zo? Allemaal de gemeente was blij met jullie, denk ik. Toch? Heel blij, ja. De vergunning is verleend. Ja. Dus anders hadden we natuurlijk ook niet mogen starten nu. Dus dat is wel even een mijlpaal geweest. Ja, en het ligt ook zo mooi hier in de achtertuin van de Villa Bergstein. Zeker. Je kan het hier, als ik achter mijn rug zou kijken, dan kan je het... Ik heb hier ook mijn verkoopgesprekken inderdaad. En dan kan ik altijd mooi zeg maar, naar het gebouw wijzen. En dan kunnen we ook even kijken. Kijk, daar komt het te liggen. Dat is altijd fijn zeg maar, als de mensen ook even kunnen zien. Ja, er zijn opties genomen al? Of? Er zijn al een aantal appartementen de optie. Ja. Dus er zijn al een aantal appartementen weg. Maar wees niet getreurd, er zijn er ook nog voldoende beschikbaar. Ja, en jullie zoeken echt het publiek van jong tot oud. Iedereen kan erin, zeg maar. Dus je krijgt een hele gemengde... Ja, publiek wat er komt wonen, dus voor ieder zeg maar wat wil. Ja. En daar worden de appartementen ook op gemaakt, wat ik net zei, tussen de 34 en 100 vierkante meter. Dus dat zijn zeg maar stadstudio's, ook de ruime appartementen en alles daartussenin. Ja, en elke verdieping heeft eigenlijk wel meerdere soorten, dus dat is ook wel heel erg leuk. Ja. En welke soorten dan? Ja, van klein naar groot, dus het is niet zo dat die types verdeeld zijn over de verdiepingen. Maar dat is allemaal geconcentreerd, dus per segment. Nee. Het is allemaal door elkaar heen. Ja. Door elkaar heen, de appartementen worden energiezuinig opgeleverd. Ja. A++ of beter, individuele warmtepomp, vloerverwarming, isolatie, dat is allemaal, wordt allemaal voor verzorgd. Dus, en hoe gaan we het aan de buitenkant zien? Hè? Wat zou je zeggen dan? De gevel wordt opnieuw opgetrokken, hoe gaat er komt een hele nieuwe gevel. Ja. De appartementen die worden ook allemaal voorzien van of een loggia, of een terras, of zeg maar een uitpandingbalkon. Verder grote raamkozijnen. Dus het wordt eigenlijk gewoon een nieuw gebouw, in een bestaand gebouw eigenlijk. Ja, precies. Precies. Ja, nou, het houdt gevelbeplatingen, dus het wordt wel, krijgt eigenlijk een hele andere look. Ja. En ik zou zeggen, iedereen die geïnteresseerd is, laat ze vooral even met mij contact nemen. Ja, dat snap ik. Maar komt er ook nog iets dat je kan kijken of zo? Of, absoluut. Dat je, Wij zijn ook voornemens om inderdaad een event in Pandig te organiseren, waarin de mensen worden uitgenodigd om ook eens in het gebouw te komen kijken. Want ik kan me voorstellen dat dat wellicht ook eventjes, dat de mensen dat ook fijn vinden om te zien, hoe ziet het er nou uit en hoe komt het eruit te zien. En daar nodigen we ze ook van harte voor uit. Ja, want van sommigen heeft de oma nog daar gewoond. Zo zul je maar zien, ja. Nou, hartstikke goed. Ja. Dit is alleen maar een verbetering weer van onze binnenstad. Denk ik zeker. En, absoluut, ja. Dan zijn we eindelijk verlost van dat lelijke ding nu. Ja. Maar hartstikke goed. Veel succes met de Dankjewel. En ik kom graag kijken. Misschien kunnen we wel je bent van harte uitgenodigd. Met de camera komen kijken dan. Denk je? Dat is ook leuk. Zeker, leuk. Als het zover is dat het interessant wordt. Nou, even succes. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dan hebben we anders meteen weer een reden om te zeggen vanmiddag gaan we niet doen. Waar zijn ze? We hebben er 4. We gaan even tellen, Sinterklaas. Hoeveel zoekpieten hebben we? In de zoekpieten op zoek naar de burgemeester. Wie ziet de burgemeester nog? Jawel. Wat zeg jij? Ik hoef me wel voor jou de politie. Dat gaan we niet doen, dat gaan we niet doen, dat gaan we niet doen. Oh ja. Oh. Ik wil naar huis. Dan had je niet naar het huis.
vindt nog evenementenkalender over de maand december. En u kan zich voorstellen, dat is in een Janse hoofd. Ik neem er een paar op. Het is koopzondag op de eerste, de 15e en de 22e december om 1 uur in het centrum. De 13e december speelt de Roda JC tegen FC Dordrecht. In het stadion natuurlijk om 8 uur. 18 tot en met 21 december om 8 uur in het Parkstad Limburg Theater is Christmassteren met de Jacques Vinders, het Clara Zuurbier en Johnny de Postbul. 14 december tot en met de 5 januari is het Geluk van Kerkrade, het Geluk van Kerkrade. Een winterevenement in Ooststad en niet alleen het centrum, maar ook de wijken. Om 20 december is in dat kader een speciaal evenement en dat is dat voor samen met de Huub Stapel Verhoes kijken naar het geluk van Limburg, dat enorme evenement in de Rode Hal. En van Heijhoes hoffen we alvast alle kumpelen die er nog zijn, zich daar op de maat te melden. Meer informatie kunt natuurlijk op de website www.beleefkerkrade.nl. Winter-event. Voor alle evenementen kan je kijken op onze agenda www.beleefkerkrade.nl/agenda. En steekt het evenement niet erbij, meld je dan zo vlot mogelijk bij beleef@kerkrade.nl. En dan kan je dat evenement in de agenda lossen plaatsen. Dat alles vindt natuurlijk ook op de website, hoeft niet meteen doen met te schrijven. Dat worden de evenementen van de maand december. En dit is Christiet, dit is einde van het jaar en dan hand van veel muziek om ons heen. En ook natuurlijk in deze uitzending, waarom? Want het nieuwste eindejaarsproject, zal ik maar met een wichtige term, of eindejaarsconcert staat al op het programma en wel van het Koninklijk Harmonieorkest Kerkrade. En bij ons dus zit ze Cora Raukens, nog niet zo jans lang, voorzitter van het Koninklijk Harmonieorkest. En de Frank Kramer, bestuurslid. En René Kanna, werkgroeplid. Ik kijk maar aan zo dat brief, want
dat kan ik niet allemaal onthouden. En toen hield ze ook speciaal bezig met dat concert. Over de naam van het concert komen we direct nog, want dat is echt leuk om te vertellen. Cora, du bist pas voorzitter. Ja. Wie is dat zo gekomen? Ja, wie is dat zo gekomen? Ja, maar die ken dich ja niet uit de wereld van de Havabra. Nee, dus, nee, klopt. Ook, ik ben er natuurlijk ook niet erg goed bekend met, maar ik werk niet meer. Dus men had mij benaderd en Frank kost mij uit een ander gremium. Dat was Kerkhof voor Kerkhof. En Toon Peerboom was ook betrokken en ze hadden mij benaderd. En ik ga een halfjaartje met kunnen lopen. En sinds 1 september ben ik officieel benoemd als voorzitter. En heel spannend, maar ook heel leuk. En vooral ook leuk omdat het van hele oude verenigingen zijn, van 1843. Dit is het oudste harmonieorkest. De oudste harmonieorkest. Het is nu wel een deel daarvan. Een deel daarvan. Ja. Nou, en dat was voor mij ook wel een beetje zoeken, want iedereen zei de oude harmonie. Ik dacht, de oude harmonie, maar dat is de bijnaam te zien van de Sint Cecilia. Dus daar had ik me nu ook eens een beetje in verdiept. En sinds 2013 zijn wij de eerste fusieharmonie van Kerkrade. En wat zo bijzonder is dat... Ja, maar dat wordt de vuur waarom? Dat wordt natuurlijk de Pancratius. Ja, de oude harmonie, ja. Pancratius. En dat is de fusie. Dat is het Koninklijke Harmonieorkest. Geworden, ja. In 2011 stond hij volgens mij op een concertreis jangen, had ik gelezen. En van daaruit is men begonnen met een stukje samenwerking. En ja, dat is dan nu het orkest, het harmonieorkest, waar we nu mee bezig zijn. Ja, en dat is al enig dan ook wel een garantie voor de toekomst, hoor. Daar zijn we heel mee bezig. We zijn heel mee bezig om toekomstgericht bezig te zien. Dat vind ik zelf ook heel erg leuk. Ik vind het ook heel bijzonder, veel me ook vereerd om daar voorzitter van te zien. Nou, kijk eens aan. We hebben een heel mooi jong orkest, Jonk heet dat. Er zitten jeugdleden in, er zitten beginnende spelers in en er zitten ook mensen van het grote orkest. Wat dat zo bijzonder maakt, is dat die lui die zo bij elkaar zijn, dan ook meteen kunnen gaan optreden en dat ook een beetje het gevoel geeft van, hé jongens, kom op, we mogen ook meteen aan een instrument spelen. Dus dat maakt dat die ook meteen erbij huren, dat vind ik bijzonder. Ja. En ik hoor natuurlijk in wat stoel terecht, zij is helemaal niet bekend met harmonie en ik dacht, oh jee, nou ga ik het. Maar nu is de instrument leren? Dat niet, dat niet. Laat mij maar besturen. Ik denk dat ik er best in ben. Maar wat leuk is, ik dacht allemaal, bollig zo'n harmonie. Maar wat bijzonder. Ja, ik gun Jedderingen om eens te komen kijken naar een proef. Ja. En door de bevlogen dirigenten zich storen en wie dat geeft en wie bijzonder dat is. Ja, wanneer ik het erover had, krijg ik kippenvel. Ja, maar is er nog dirigent nog een Guido Swelse. Oh ja, Guido Swelse, ja, natuurlijk. Ja. Dus dat is wel heel bijzonder. En ja, ik voel nogmaals, ik ben best trots om nu bij deze harmonie... Nou, de Bessian zijn enthousiast, dus dat kan alleen maar Jotje. Ja, daarom. Dus Frank. Vier zo'n vrouw met zo'n vuurzetel. Ja. Daar ben ik aan. En is dat nu voor de eerste vrouw dan? Want het is toch... Ja, nou, het is toch van oorsprong, die bestuurswereld is toch net van... Ja, dat stemt. Dat is niet zo... Maar nu uiteindelijk toch eens een keer. Net vanzelfsprekend dat dat nog een vrouw is. Nee. Maar ze is wel de tweede in die volgorde die dus in Kerkrade Harmonie een vuurzetter is. Ja. Op de Winselen hebben ze ook een vrouw als vuurzetter. Ja. En dat bevalt ook Joost. Dat bevalt ik ook Joost. Dat weet ik, want daar ben ik ook nog lid. Ja. Dus, en nu hadden we ook... dat we even over dat nieuwe project kallen, want daar moeten de lui uiteindelijk ook heen, eind van het jaar. Ja, dat is... wat zal het? Dat is toch 29 december, hoor. Dat zondag toch 29 december. En dan hebben we eigenlijk al die adventsconcerten en weihnachtsconcerten, je had al die weihnachtsmuziek. Ja, maar dat is niet een kerstconcert, dat is een eindejaarsconcert. En dat je van het Jans aan toe, dat zijn de lui dan zat, ook naar de Weihnachten natuurlijk. Dan willen ze een lekker roes. En daar hebben we een festavond. En daar willen we met live muziek en zang, willen we de lui van maken. En... maar dat is een festavond, hoor. En een festavond, dat houdt ook in dat we dus net zo wie normaal, dat is een concert, dat zet zich op een stoel. Ja. En dan moet ze vooral stil zijn, want dan moet ze luisteren. Ja. En nu gaat ze erheen en dan is ze lekker aan een esthetisch zitten. Dan neemt ze een vriend en bekanntschaften met. Aan een esthetisch zitten? Neemt ze een vriend en bekanntschaften met en dan is ze het vertellen. En, dan mag ze gewoon een beetje gezellig zo. Ook de muziek mag ze gewoon het vertellen. Nog sterker voor hun de luur uitzagen om met te doen, om met te zingen. En ja, met nog een beetje plaatjes, dat weet ik natuurlijk niet. Dat werd toch misschien ook nog een beetje door met de benen schwingt, bij wijze van spreken. Ja, ja. Het repertoire wat we dan hadden, ja, dat is een link naar de hits van de top 2000. Dat kan ze zich niet bedenken en het kunt voorbij. Maar dan hier dat ook van de andere hazes, naar Metallica.
van de Queen naar Tina Turner. Ja, ik zeg nogmaals, alles wat ze hier wenst huren, dat huurt ze daar offen. En dat werd dan gedoord door het orkest. En dat doen we in samenwerking met een combo van de big band 10 Feet Up. Ja. En we hebben een aantal zangeren, er Stan Peters, wel bekend, en Mella Klaassen, maar ook jong Kerkroodse talenten die dan eigenlijk een beetje min of meer voor de leven werden gegooid. Want dat is de eerste keer dat ze echt voor Jans veel publiek met live muziek spelen. En die wil ik ook even noemen, want het is soms niet zo kort toe. Dat is het Lily Wijtjes, het Lisanne Adomeid en het Elodie Lejeune. Die komen dan jonge talenten. Jonge talenten. Die niet gewend zijn om die dat eigenlijk op het voor podium de eerste keer zo'n beetje doen. Die zijn daar flink aan het leren op de muziekschool onder leiding van Janine Keetsen. Ja. En de oven werd verder een beetje begeleid en je moet toch door Roger Schepers van RTV Parkstad. En vertel. Maar nu nog even dat gebeurt dus, ik moet nog even zeggen het woord is, want dan wisten de nieuws net te vingen. Dat is in de bühne bij de toneelvereniging Excelsior aan de Lucerstraat. En ik wil wel even je broek maken van de gelegenheid om door nu even die lu, want we zijn toch alle paar keer hier te bedanken voor de concerten die ze ons ondersteunen in de vuurbereiding, maar ook in de uitvoering. Dus dank bij deze. Nou, dat had je gezegd aan alle jullie die kijken. Even de werkgroeplid. Dat klinkt nog zo formeel. Maar de werkgroep is de groep die het concert bedacht had. In dit geval is het de werkgroep bestaande uit een x-aantal heren en dames die zich bezighouden met de organisatie van het concert. Ja, en René, wie is het concert eigenlijk? Want, dat kan u zoveel vertellen. Dat is een Jaanse overhouden, een Jaanse chique naam. Top 2000 Live. Oh ja. En waarom houden we Top 2000 Live? Dat wordt natuurlijk het einde van het jaar, weer Frankel zaad, naar de Christmas. En dan kun je nog de muziek, die uurtjes op de radio voorbij komen, de NPO. En die houden ons te zien. Dus we zijn al bekend, boosten de Kerkruidse grenzen. En ik hoor een Jans leuk mailtje van hen. Dat ze het prachtig vonden, dat we enthousiast worden over de Top 2000 Live. Maar ze vonden het ook minder passend, want ze zaten, we willen eigenlijk niet zozeer gelieerd worden aan lokale initiatieven vanwege beeld- en naamgebruik. Dus we zouden het fijn vinden wanneer de naam dit veranderen. En dan mag rustig die muziek spelen. Ja, natuurlijk. Optimaal, maar een andere naam daarvan. Nou, dat hebben we ook gedaan. En dan maken we de Night of the Timeless Tunes ervan. Zo. Terwijl de opzet van een concertje nou het zijn. Ja, dat is precies. Maar hadden ze dat nog los wisten dan, of niet? Of wie er nu heen dat ze dan van harte welkom zijn met de radio om even langs te komen? Of, in die zin zouden zich gemeld en houden niet gevraagd per se om een terugkoping. Zouden alleen gezegd, het zou schön zijn wanneer een beetje dit aanpassen. En daarmee wordt geregeld. Ja. Dat hebben we daar ook gedaan. Wie zijn die doorheen gekomen dan? Wie is dat toch in Hilversum doorgedrongen? Ja, want ze zien de bekendheid, denk ik gewoon. De social media, denk ik, dat daar ook een rol in spelen. Zeker, en dat hangt we natuurlijk waar je door. En door met, zijn je natuurlijk wakker geschud en hand je daar waar eens even. Want jij dringen dat je toe, dat mag natuurlijk niet. Dus hand ze op de vingers getikt. En dan op een positieve, leuke manier. Ja. Dus dat wordt erger. Alleen maar om naar het concert te komen. Naar de Night of the Timeless. The Night of the Timeless Tunes. Ja, dat is op zich natuurlijk al een geweldige titel. En, ik heb er nog kaarten jelden, of niet? Wensen kijk zo wie van nu of uur stond, daar zijn nog geen kaarten te krijgen. Maar dan moet ze vlot zien, want het luist in de tierleer. Dus daar zijn we stoot op. En dan in de bühne? Het is in de bühne. En de fest of niet meer zitten in de rijen? Nee, ik ga een swingconcert, hè? En dan kan je dansen, dan kan je mitzingen, dan kan je... Ja. Op zijn kerkruidje zag ik maar, dit concert is het dansen, juichen, springen. Ja, concert. Maar als het wel nog op de bühne zitten we daar. 4 zitten nog op de bühne. En de reën zit nog op 4, maar het publiek kan zich gewoon amuseren. En het publiek kan zich amuseren, hopen dat ze dansje maken, kunnen de liedje mitzingen, kunnen zich tussendoor drinken. Gewoon een gemütliche avond. Hartstikke goed.
En dat is niet het laatste wat voor je doen natuurlijk. Hè. Wat heel belangrijk is, wat ik toch nog wil vermelden, ook van onze stolzigheid als voorzitter, voor je richting WMC werken. 2026 is de bedoeling dat we met je doen in het WMC. Richting het WMC moeten we natuurlijk ook een aantal concerten voldoen. Voor hand opstaan dat we moeten me even helpen in Wieleren. 2025 gaan we nog een concert doen voor Junt, waarschijnlijk in juni. En dan kijk ik even naar Patrick of naar Beleef Kerkrade, laat ik het zo maar zeggen. Dat we op de maand een keer willen gaan proberen een bioscoopconcert te geven. Dat handvallen een keer door. Dat was super, dus dat willen we ook doen. En richting het WMC zullen we ook op diverse wat alternatieve locaties van concerten willen gaan geven. Omdat we toch ook moeten oefenen, moeten spelen. En we moeten ervaring krijgen, bühnenervaring krijgen. Dus voorhand, als het is de komende tijd genoeg en veel zie je. Ja, maar eerst maar in december. Ja. Hè? De laatste vrijdag is het wat was? Zondag. Zondag van december. 29 december. Ja, laatste zondag van december in de buurt. Ja. En daarna op weg naar muziekconcours 2026. Ja. Hartstikke goed. Ja. Veel succes dan. Dat zou wel en de lui die nog een keertje willen, die kunnen zich melden op de website van de Harmonie. Harmonie of bij de leden van de Harmonie zelf. Ja. Veel succes, veel plezier. Ja. Ook namens de NPO. Oh. Dankjewel. Dankjewel. Wat deed het met dich? Vlokken dwarrelend neer. Een sneeuwbedekte landschap. Klokken schallend ronk uw stuur. Wat deed het met dich? Zingen christlicher aan duur en heem. Brengen leefde bij dich en mich. Wat deed het met dich? Lu onderwegs in stad en land. Lu zoeken zich op stroos en plaai. Alles deed het met dich. Van het speciaal bezoek deze keer in Beleef Kerkrade televisie. Han voor allemaal, maar nu natuurlijk. Jan zegt speciaal, want hij zit nu het vastlovensgezicht 2024, 25. Roy Mommers, van harte welkom. Hallo. Hans Hirsch ook, initiator van de 11e, maar ook, wel, kan man zeggen, aanwakker van het vuurtje onder het vastlovensgezicht. Ja. Darf ik het zo zeggen? Dat is zo zeggen. Hoi. Hans, welkom. En, nou ja, Roy van Hantig aan het zeggen had, en er wordt ohne kostuumpje, ohne schmink, en toen wordt zij voor die project, want du bist nierpatiënt, dialysepatiënt. Jawel. Ja.
Ik kan zeggen over het Zellenrijk en ook toen dat prachtig fietsproject, hoor, om zoals ze zien, dat allemaal ook kan. Ja. En we daarmee ook geld verzamelen. Crowdfunding. Ja. Ook crowdfunding is al, maar de crowdfunding. Hans, 11/11, ietsje zeker wat breed van weg, hoor. Ja. En nou, je koppelt aan een goed doel. Lu die ook, je hebt niet zo'n rare hand, die ze speciaal in het zonnetje wil zetten. Nou, vertel eens. Ja, het Brit dat is natuurlijk bekend. De hand voor €6.500 boven de MS-stichting opgehaald. Ja, dan moet ik dan moet ik een nieuw vastelovendje zeggen. En toen kwam ik eindelijk het verhaal van Roy tegen. En daar had ik hem opgebeld en dan had ik letterlijk aan hem gezegd: "En nou neer kan ik dich niet geven, maar ik heb wel een ander idee. Hoe met voor misschien geld voor jouw zwek, en dat is in dit geval voor de Elise Kliniek in Kerkrade. Ja. Dat heet de Roy Dahl, ik heb meer over vertellen. Ja. En in tussentijd had Roy een nieuw neergekregen, maar dat vertelt hij dadelijk zelf allemaal. Ja, en vooral nu je nog verder op te halen. En dat blijft dan nog in Kerkrade. Ja, en dat werd als je zat dan vast op een poster van Kerkrade. En dat ligt hij al. En dat ligt hij al, dan komt verstaat nog even terug. Roy, wat vertellen ze over jezelf? Ja, ik ben nog een Roy. Als je een carnavalist bent, dat kan er wel zien. Ja, duidelijk. Ja, ik mag dus het Brit opvolgen als vastelommetje zeg van Kerkrade. En dat vang ik op zich al een hele grote eer eigenlijk. Ja. Maar het hangt natuurlijk ook een keerzijde aan. Daar is dus gewoon een rugzakje in beperken. Ja, het kunt er uit vandaan wel, omdat ze dat thuis zien. Ja. En ja, mijn beperking is dan natuurlijk het niet afvallen wat ik heb. Ja, en want Hans het gaat, het is niet meer, er is niet meer dialysepatiënt. Ik ben ondertussen had ik een niertransplantatie ondergaan. Half juli heb ik neergekregen van een overleden donor. Ja. Dat gaat redelijk. Ja. Ik heb best wel wat complicaties gehad. Ja. Ook een paar keer nog opgenomen geweest in het ziekenhuis. Ik ben weer 11 van 11 geworden. Ben ik de dag van zijn vuur ontslagen geworden in het ziekenhuis. En na 11 stond ik op de maat. Ja. Dus dat wordt ook een beetje tricky. Een beetje kritiek nog. Ja, dat wordt best wel kritiek. Ja. Maar op zich gaat het wel samen goed. En ja, ik zet ze zei eigenlijk nog om geld op te halen voor de Elise Kliniek. Ja. Ik ga dat toen met de fietsen door. Ik ga die fietsactie houden. Ja. Dan verver fietsen van Ajasoft. Nou, kijk eens aan. En ik zal je zeggen, dan werd je het afgefietst in de kliniek. Dus toen er echt zo want om er nog eens even op terug te komen, want de kent staan om die ziet die ze door enig dan aan die dialyseapparatuur is verbonden en normaal gesproken niks deed. Houdt studie bedacht, nou, dan kan ze best een paar meters fietsen. Ja, omdat ik zelf ook toen met bewegen, had ik me toen ook heel veel gebracht voor mij. Ja. En mijn idee dat ging al voor die dialysepatiënten ook meer te laten bewegen, omdat het toch wel heel veel voordelen had. En dat sleet er aan doen dus? Dat had heel goed aangeslagen, Bijna, zo zat ik bijna aan het kloppen voor de fietsen. Nou. Ja. Dus moeten er nog geen fietsen bij? Ja, moeten er een paar fietsen bij. Dat was wel de bedoeling, ja. Dat heet vast lukken, denk ik. Ja, dat moet lukken. Ja, dat hoop ik natuurlijk wel. Door dan voor het vuur. En het idee met het scherm wat zo houdt, dat de lui kunnen fietsen door de omgeving van Kerkrade. Ja. Dus dat krijg je zo'n soort... Er bestond bij scherm en die kan ze daar instellen. En dan kan ze dus echt een tochtje maken. Dan fietsen, dan kan ze ook New York fietsen. Ja. Dus ja, een dialysepatiënt is toch tamelijk beperkt. En ze hebben en ze doen. En op die manier kan ze dat toch wel positieve bijdrage doen. Maar du hast wel alle hoop en vertrouwen dat zich voor dich gaat änderen. Dat uiteindelijk goed kunt doen met die... Daar kan ik gewoon allemaal van horen. Je moet wel positief blijven. En het gaat niet vanzelf. Nee. Het gaat best wel stroef, eerlijk gezegd. Met de ervaring gaat het goed. Ja. Ja, het zijn allemaal van die domme complicaties wat ik aan ontstekingen en verstopping. En, steekt eigenlijk een beetje boosten dan die complicaties. En op zich die deed het wel heel erg goed. Ja. En ik gun er ook van hoe dat gewoon goed kunt. Ja, vervelend nog.
Uiteraard, zeg. Ja, dat is een beetje moeilijk. Wenn du dan zo'n schöne kleurtje zeg hast, dan leidt je er meteen naar de vaste loffen. Ja, maar leven steht net stop. Nee, dus dat stemt. Dat je wel bier natuurlijk gewoon, ja. Richting Kerkrade zo'n vierde vaste lovend, dat hangt van met het breed oogje zien. Ja, natuurlijk. Ook al zijn beperkingen. En ja, en dat is ook, dat je het ook niet aan de berg op. Nee. Dus, maar nou ja, het was dan 2024, 25. Wat had er al activiteiten bedacht? Dat poster? Dan kennen we overal. Dat poster is er. Ja. En kunnen de lui vanaf 1 januari afholen. Op de bekende plekken, maar dat werden allemaal bekendje maat. En daar staat er een QR-code op. En dan kan ze doneren. Dan kan ze eindelijk rechtstreeks doneren. En dat werd dan nog bij je houden. Dan zien de lui dat hand voor het vorig jaar je door. En wenn ze een vrij gaaf, wenn ze zich toch poster zo holen, dat kan natuurlijk ook. Maar ja, voor zo'n schöne poster kan ze ook een euro of 2 precies. Ja, en dat kunt je door jou twee. Een beer is duurder, zou ik En voor je tiegvul zie je dan overal? Ja, dat is wel de bedoeling, joh. Dat is wel de bedoeling, dat ze overal ik probeer die je zich liet zie je dat. Ik probeer natuurlijk zoveel mogelijk overal erbij te zien. Ik ga nog buttons losmaken, die werden ook verkocht. Die zijn er natuurlijk ook voor dat doel eigenlijk. Maar ik moet natuurlijk ook rekening houden met mijn beperking. En voor hetzelfde geld werd ik dadelijk nog een keer opgenomen. Dus ja, dat is allemaal een beetje koffiedik. Dat is een beetje onzeker. En, maar dan hopen we niet dat dat dan met vaste loven dat is het niet gelukt. Dus ik ga ervan uit dat dat allemaal goed kan zijn. Leven die wel door deur. Ja, precies. En het hier nog wat energie. Ja, ik vind daar wel enorm veel energie voor. Hartstikke goed. Hey, Jan zegt veel succes met die gezicht, vooral, maar ook met die gezondheid natuurlijk. Ja, uiteraard. Hans, bedankt voor het initiatief voor hem. En ik heb wel zelf voorzien binnenkort overal. Gegarandeerd. Gegarandeerd. Ja, dan venster. Ja, dan venster. Mijn naam is Leslie Hermans. Mijn naam is Groen Raukens en samen met Sven, Ruud en Brian hebben wij Sloop opgericht in Kerkrade. Nou, hoe is het idee ontstaan? Dat is ontstaan omdat we 5 vrienden zijn met een passie voor koffie. En een van de 5 vrienden op een rondreis door Oeganda op een koffieplantage terecht is gekomen en daar eigenlijk het idee is ontstaan. En Sloop staat voor Sven, Leslie, Ruud, Roel en Brian en de U van Oeganda waar de boon vandaan komt. We hebben besloten om Slurp in Kerkrade op te richten omdat we 5 vrienden zijn met Kerkraadse roots en het altijd onze droom is geweest om Kerkrade als stad zijnde op de kaart te zetten. Onze koffie kun je drinken in lokale horecagelegenheden, waaronder de Savannah Lodge van de Gaia Zoo. En als je de koffie lekker thuis wil drinken, dan is die verkrijgbaar bij de lokale supermarkt en de lokale winkels of via onze webshop. Ik kan iedereen aanraden om een onderneming te starten in Kerkrade, omdat de lokale samenwerkingen super goed zijn en dat het door Kerkrade heel goed ondersteund wordt. En daarnaast merken wij dat Kerkrade de laatste jaren een hele sterke ontwikkeling heeft doorgemaakt en wij hier nog jaren willen ondernemen. De hele uitzending al zijn voor te gast bij de Villa Bergstein 1924, moet ik dan maar zeggen. Want zo heet het, zat ik in de BNR al, zo heet het huis officieel. En het is natuurlijk nauw gelieerd aan Wirtz Company. Klopt, Harm? Wat? Ja, you know. En daar kent u in ieder geval Dion en Harm. Ja, ze zijn allebei, dus Dion en Harm, van harte welkom. En we trekken nog eens kijken vooral. Dat de Lurens kennen zie je, die hebben langs van, wat is dat nou eigenlijk? Ja, Dion zal ik rondleiden zo meteen. En dat is natuurlijk wichtig om te zien welke gebruikers hij zijn. Maar dat is een prachtig pand. Ja, dat vonden we ook. We hadden een jaar of 11 geleden een gebruik genomen als ondernemershuis. Dat is een verzamelhuis voor ondernemers. En het is van oorsprong van de familie Bergstein. Ja, zeker. Het was een ondernemende familie. Zeker. Die hadden in 1924 de bouwwijn neergezet en die had hij ook gewoond met de 8 kinderen. Ja. 9 kinderen zelfs. Hou hij het woonhuis en hij neervrouwen die in de dynamiethandel ook hangen. Ja, ik weet het. Ja. En die doen dynamiet verkopen voor de steenkolen. Dan moeten steenkolen, de kolenboten door, we hadden het jaar van de mijnen wel met 20. Dan moet je en de steenkolen moeten er inderdaad met gesprengd. En de oude Bergstein, dus de grondlegger die in 24 dit gebouwd had, is gestorven in 89.
Die is ganz oud geworden, de man. En daarna is dit pand eigenlijk in verval geraakt. Daarna is eigenlijk de kladring gekomen, wie we dat zo zaten. En hadden de projectontwikkelaar uiteindelijk dit geholen. Omdat ze aanvankelijk van plan waren het centrumplan hier te maken. Ja, ze wilden eigenlijk binnen aan het Oranjeplein een centrumplan maken. En dat is niet doorgegaan, want uiteindelijk wilde de gemeente een centrumplan leveren aan de linkerkant. Ook prima, want het is ook een schone centrumplan geworden. En toen was er eigenlijk geen bestemming meer voor dit pand. En toen zaten die jongen en ik voor toen pas het politiebureau geholen en bestemd als hoofdkantoor van Wiertse Company. En toen komen we regelmatig langs zaten van ja, het is eigenlijk suk dat leeg ligt. Ja, doe het zo. En eigenlijk ook verweld, want omdat het 15 jaar, bijna 20 jaar leeg had gestaan, zo hij overal de schimmel aan de muren, het wordt ineengezakt. Ja, dan kent zij nog een paar foto's zien, hoor, die tenminste ik zie ze. Ja, want het was echt hopeloos. Maar in de wezen, een pareltje, wel met het glas en lood en zo. En, die elementen zijn nog origineel blijven. Het is ook een rijksmonument, hè? Ja. Dus het is gans in kaart gebracht, het rijksmonument is gans gedetailleerd welke elementen van vroeger nog zijn. Ja, onder andere het glas en lood, de duren, de vloer. Heel veel is gebleven eigenlijk. En hadden we gezegd, ja, voor wel eigenlijk, ja, zo gaat het behouden voor Kerkhof. Want dat politiebureau, dat vonden we zo mooi dat we door het hoofdkantoor hadden gemaakt. En eigenlijk hadden we Kerkhof wel afgebroken. Laten we eerlijk zien, de laatste 50 jaar is veel verdwenen. Ja. Dus hadden we gezegd, ja, zo'n pand wie dit moest eigenlijk herbestemmen. Moesten zorgen dat dat niet bestaat. Ja. En dat ook een fatsoenlijke bestemming kunt. En toen hadden we eigenlijk gekozen voor het ondernemershuis. Het ondernemershuis. Want, is het nog allemaal? Dus het is nog, hij zit verschillende ondernemers. Voorlopig straks nog. Hij werkt 11 nu. Vrij permanent dan? Permanent. Eigenlijk hand voor een wachtlease zou het ze kunnen zeggen. Ja. Dus tenminste ondernemer aan het enkkamer. Ja. En deze kamer over zitten en de keuken en andere ruimtes zijn voor gemeenschappelijk gebruik. Ja. En wat de ondernemers ook doen, dat is kruisbestuiving. Ja? Dus die zien elkaar. Ja. En die kunnen profiteren van elkaars netwerk. Die kennen een tas koffie samen drinken. Zit hij zelf ook. Ik ga niet zelf ook kantoor. En ik zit nu sinds 1,5 jaar en ik vind het geweldig. Ja. Want ik maak de deur op en ik zie de collega's, want het zijn eigenlijk collega's, mitglieden van de vereniging in het pand. En die zie je, dan drinkt ik een tas koffie met die lui, hetzelfde sigaret. De itzige clubje samen en ja, dat is goed. En dan kan ze ook weer profiteren van elkaars netwerk. Want Gedrenker brengt weer het engagement, die kan die en zo is ze samen eigenlijk sterk. En door dat ook een fatsoenlijke bestemming. Ja, dat is prachtig. Want het ligt natuurlijk aan het Oranjeplein en daar hingen de grote parkeerplaats. Dat huurt vroeger ook bij het pand van verkoordingen met de kerk hoor. Die vuurt het gegolen hand, houden van de ganse grote graadhenger. Maar die gaat goed voor niks meer toe. Ze hadden met de gemeente Kerkhoor afgesproken dat ze er gaat golen om door parkeerterrein te maken. Oh, dus zo'n parkeer is wel voor je jacht. Dat wist ik niet meer. Kijk, en nu is het als woonhuis eigenlijk minder godse gebruik en dat willen we ook niet. We hebben eigenlijk zo'n gemeenschappelijk gebruik. Ja, eigenlijk veel leuker dan... Het is prachtig. Het is ook zo dat we kunnen ook kijken met de camera, want normaal gesproken, en zien tenminste dit natuurlijk niet, of dan moeten ze de ondernemers nuttig gaan. Dus, en ik vind ook de link door de historie en de krachtige familie Bergstein, die hij ook een hele belangrijke bijdrage had geleverd aan de economie van Kerkhof Centrum. Door Peter Bergstein is toen een kleinzoon van wat hij gewoond had, had nog allemaal een bedrijf bij het Roda Stadion. Ja. Door Luc Bergstein, de René Stassen, de Bergstein de kledingzaak had. Ook een kleinzoon van die lui. Dus hij is heel veel ondernemerschap ontstaan. En we vangen als ondernemers, ook dit soort ondernemerschap. Gewoon leuk om dat ze kijken en gaat uit ze doen eigenlijk. Nou, schön dat we Heidhoven zien, met lekkere hapjes van de overkant. En voor jullie eens kijken, Dion. Ja, helemaal goed. Dion, we zijn op de bovenste verdieping. Ja. En ik zie 3 bedrijven, keukentje, pantry. Hè, of... Ja. Iedere verdieping heeft hier zijn eigen toilet en keukentje, zeg maar. Dus dat is ideaal. En hier zitten 3 mooie bedrijven. Onder andere Harry Lippers met Duisenburg Vermogensregie. RTM, Roel Beugels en Anja Beugels met projectmanagement. En dan hebben we hier Mara V zitten en dat is onze life coach. En misschien kunnen we daar even binnenkijken. Ja, dat gaan we doen. Ja. Bij Mara V zijn we nu. Ja.
Maar vertel eens, wat is zij? Ik, op de bovenste verdieping? Ja, inderdaad. Een beetje trappen moeten lopen hè, ja, om lekker vitaal te blijven. En ik zit sinds 2 maanden zit ik in deze villa als bewoner. En van hij uit probeer ik en wil ik mijn praktijk opbouwen op het gebied van voornamelijk voeding. En mijn missie is natuurlijk dat ik ouders met een gezonde missie gaan ondersteunen in de opvoeding van de kinderen, om gezonder te eten, om obesitas te voorkomen, om prediabetes te voorkomen. En ik vind dat wel heel erg belangrijk in Parkstad, omdat we toch wel een redelijk ongezonde gemeente zijn, dus voor bekenden. En en toen heb ik besloten, een paar jaar geleden, dat ik mijn roer helemaal ga omgooien. Ja. En dat ik een gezondheidscoach wil worden. En dat is gelukt. Echt een volstrekte knop om. Helemaal, ja. En wat wordt ze dan, of mag ik dat niet voor? Jawel, ik werkte, mijn vorige werkgever, dat was Oude Bergstein Digital Printing op de Rode Boulevard. En door, zeg maar, eigenlijk mijn belangrijkste taak was door om trainingen te geven op het gebied van de digitale printers. En een heel klein stukje marketing. Dat dus is wel heel anders. En daarvoor had ik als een grafisch vormgeefster gewerkt voor t-shirt designs en zo bij een confectiebedrijf. Dus ik kom van een hele andere tak. Ja, maar die kwaliteit kan ze wel inzetten. Absoluut, absoluut. Ja, maar ik ga nog, zeg maar echt de skillstore geleerd van het, moet ik het zeggen, mij te kunnen profileren binnen de zakenwereld. Maar ja, goed, het belangrijkste is natuurlijk dat ik nu binnen Kerkrade, maar ook binnen Parkstad toch wel weer de lui een beetje vitaler gaan krijgen als lifestyle coach. Lifestyle coach. Ja, als lifestyle coach. Want er zijn nog onrustbarende cijfers weer verschenen van de week, hoor. Dat, tenminste, toch met de krant. Er is heel veel werk aan de winkel, nou, heel veel succes. Leuk. Dankjewel, dankjewel. Ja. Weer 3 mooie bedrijven waarschijnlijk. Hele mooie bedrijven. Vertel. Ja, we beginnen daar in de hoek met Centjes Vastgoed. Oh ja, die hadden we al aan tafel. Ja, die hadden we al aan tafel, maar die kijken we dadelijk ook nog even binnen, denk ik. En dan hebben we hier Jan-Willem Buk met Buk Ontwerp en Drukwerk. En hier zit Wijnstal van Ralf en Angelique Kerris. Ja, hartstikke goed. Waar kunnen we naar binnen? Ik denk dat we bij Jan-Willem eens even naar binnen gaan. Ja, bij Jan-Willem kijken. Ja, we zijn bij, of we zijn bij, moet ik zeggen, is toch Beleefd Kerkelijk Televisie. Bij Jan-Willem Buk, collega oud-prins, maar vooral ook met zijn e-bedrijf in de Villa Bergstein. Grafisch ontwerp, ik weet, wat is de officiële naam, Jan-Willem? Buk Ontwerp en Drukwerk. Buk Ontwerp en Drukwerk. En met zijn ramkieks, dan zie je ook waarom dat zo is. En op het beeldscherm al het werken van Beleefd Kerkelijk. Ja. Dus, voetbalshirtje in ontwikkeling. En zit ze hier? Hey? Ja, Jantje. Is een open verhoor. Ja. Nee, ik zit sinds 2013. Ja. Dat is eigenlijk bij de start dat van het gebouw als zodanig wat het nu is. Ja. En ik ben inmiddels 2 keer verhuisd. In het gebouw? In het gebouw, van boven zo eraf gekomen. Met de kisten allemaal eraf, met de dozen. You know. En sinds augustus op dit samen en dat bevalt nog beter wie in de andere prachtig is het. Ja. En wat de lui nog denken, nou. Ja, alles op het gebied van reclame, uitingen, van drukwerk, bis gevelbelateringen, bis vastelovendschals. Je kunt het zo jek niet bedenken. Vastelovend medailles, pins natuurlijk, wat nu bij ons leven. En richting de Weihnachten natuurlijk, reiskaarten gepersonaliseerd, neem maar op. Alles, niet lang helle, Jan-Willem bellen. Dat is een jaar ver. Veel succes hier. Dankjewel. Ja, de laatste kamer denk ik die we binnenkomen. Kamer van Harm. Ja. Kantoor van Wiert's Family. En dan zijn we min of meer rond. Ja. In jullie prachtige kantoorvilla. Ja, we zijn van boven naar beneden en dit is de laatste kamer. Ja. Nou, het was een hartstikke mooie uitzending. Denk ik, gewoon over het plat, waar moet je hem even omschalten. Dat wordt de 39e uitzending van Beleefd Kerkelijk Televisie verworven in de Villa Bergstein 1924. Waar er een schöne indruk van had gekregen dankzij Harm en Dion. En voorhand leuke gasten gehad die ons aan voorbereiden op wat al nu
je komen een keer dan komen de mond en dan gaan we ook een beetje Christvakantie. En dan drie in allerlei hoogtepunten, 3 in de carousel. En dan zien Vuurstorm terug in 2025. En dat werd dan de 40ste uitzending van Beleef Kirchhof Televisie. En dan moet ik even op een papiertje kijken wanneer voor dat zo ongeveer je tour. Dat is op zondag 3 februari. En dan zitten we natuurlijk midden in de vastelovend, dus dat zal ook wel een uitzending werden waar ook aan carnaval aandacht werd besteed. Bis die tijd wens ik u schön festdag namens iedereen van Beleef Kirchhof Televisie. Schön dat je allemaal kijkt en heel goed en veel geluks en gezondheid alvast voor het nieuwjaar 2025. Dit was Oeste Villa Bergsteen 1924, de 39ste uitzending van Beleef Kirchhof Televisie. Had ik gehoord.